Welkom bij deel 2 van mijn vierdelige serie over mijn Tour of Britain 2025. Een fietstocht door Groot-Brittannië. Ik speelde al langer met de gedachte om eens de iconische tocht Land's End John O'Groats te gaan rijden. Dit is een fietstocht van het meest zuidwestelijke puntje van Engeland naar het meest noordoostelijke puntje van Schotland. Ik heb daar een plan voor gemaakt om dat in 2025 te gaan doen. Daar is ook een video van, daar kun je op YouTube die terugkijken. Kun je kijken wat mijn plannen waren. En dit is een weergave van wat ik gedaan heb. In deel 1 kun je zien hoe ik van huis naar de stad ben gekomen in Land's End. En in deel 2 neem ik jullie mee bij de daadwerkelijke tocht Land's End John O'Groats en dan wel het zuidelijk gedeelte. Het gedeelte wat gaat door Zuidwest-Engeland en Wales en een stukje het midden van Engeland. Nou, deel 1 kun je terugkijken op YouTube. Zeer de moeite waard om eens even te kijken. En hier kun je zien wat ik nou uiteindelijk daadwerkelijk gedaan heb. Ik ben van huis uit gefietst naar Hoek van Holland. Daar heb ik de boot gepakt naar Harwich. Van Harwich ben ik gefietst naar Land's End. Daar ben ik omgedraaid en uiteindelijk weer naar het noorden toe gegaan. Naar John O'Groats. Van John O'Groats weer terug via de North Sea Cycle route naar Newcastle. De boot gepakt naar IJmuiden en van IJmuiden weer naar huis toe gefietst. Alles bij elkaar een tocht van ongeveer een 4000 kilometer. Dit gaat over deel 2. Oorspronkelijk was ik van plan om de route te gaan volgen van de GB Divide. Dat is heel veel onverhard en heel veel klimmen. Ik heb dat in het begin heb ik daar een etappe van gereden en ik kwam er weer vrij snel achter. Dat is niet mijn ding. Eigenlijk een beetje gelijkwaardig als ik met mijn ervaring die ik bij de European Divide Trail had. Ja, ik was toch een beetje uitgedaagd door de mooie plaatjes. Maar uiteindelijk ben ik vrij snel op afgegaan en heb gekozen voor een nieuwe route. En dat is de Britain's Best Bike Ride. Die heb ik een beetje als leidraad gehanteerd, maar uiteindelijk heb ik het meeste gewoon zelf via Komoot gepland. Dit deel gaat eigenlijk van Land's End tot grofweg Liverpool. Ongeveer 10 dagen, ongeveer 800 kilometer met 7500 hoogtemeters. Ik heb het toch gemaakt op mijn Baobab fiets. Op deze fiets heb ik ook de European Divide Trail gemaakt. Het is een fiets die is conform mijn wensen is die gemaakt. Een beetje een maatfiets met een stalen frame. Ik ben er erg blij mee. En wil je meer informatie weten over de fiets? Ook daar heb ik een video van gemaakt en kun je op mijn YouTube kanaal terugvinden. Nou, zoals ik al zei, de tocht gaat van Land's End naar John O'Groats. De start is in Land's End, maar dat is ook de finish. Dus de finish voor de mensen die de tocht andersom doen. Die starten in John O'Groats en naar Land's End gaan. Beide wordt veel gedaan. Land's End, het is een heel toeristisch gebeuren. Het is een beetje een kermis. En wil je een foto maken van de beroemde paal met het bordje Land's End John O'Groats? Ja. Dat wordt ook al uitgebuit. Daar moet je 11 pond voor betalen. Nou, het was 10 juni. De geboortedag van Bodil, de verjaardag van Bodil. Ze werd 6 jaar. Ik heb toch een ticket gekocht. En ik heb Bodil de naam op het bordje laten zetten. En een foto gemaakt. En hier kun je dan die foto bestellen. Het is wel een beetje jammer dat je voor die 11 pond een foto krijgt van zeer matige kwaliteit. Maar de geste is daar en dus uiteindelijk toch prima. Nog even wat rondgestruimd bij Land's End. Het is allemaal first in, last in. Het wordt heel erg uitgenut, dat hele gebeuren. Maar ja, daarna toch onderweg gegaan en Cornwall ingegaan. Dat betekent veel klimmen, veel klauteren, maar wel heel erg mooi. Ik had een camping gevonden, een beetje van de route af. Toen ik er aan kwam rijden, ik had niet gebeld of niks. Die mevrouw was helemaal een beetje geschrokken. Ze zegt, heb je wel contant geld bij je?
Ik zei, ja, dat heb ik wel, gelukkig. Want ja, zegt ze, want ik heb geen pinapparaat. En er komen heel veel mensen die hebben dan weer geen contant geld. En nou. En op deze camping was tot mijn vreugde een soort servicehouse, wat je in Zweden heel veel tegenkomt, maar hier in Engeland eigenlijk nooit. Een ruimte waar je wat in kan zitten. Er stond een magnetron, een waterkoker en het was allemaal niet even schoon, maar ach, dat maakt niet uit. Het is goed voor de weerstand, zeg ik altijd maar. Hè? Dus wat dat betreft was dat wel fijn, moet ik zeggen. Volgende dag weer verder. En ja, de route ging over allerlei paden, onverhard, verhard. Meeste wel verhard, moet ik zeggen. Het onverhard rijden heb ik wel een beetje achter me gelaten. Omwille van dat ik veiligheid, je hebt toch meer kans op vallen. Het is afgelegen, dus als er wat gebeurt, dan duurt het lang voordat iemand je vindt. Telefoon, internetbereik in Engeland is, met name het internetbereik is best wel matig op heel veel plekken. Dus ja. Maar ja, in mijn vorige video zei ik al van dat ik vind het altijd wel heel erg leuk om oude auto's en oude landbouwvoertuigen tegen te komen. En je komt ze niet zoveel tegen, maar af en toe kom je ze toch tegen. En nou ja, dit was er een, hè. Een fraaie Amerikaan. Super mooi ding. En de tocht, de route Cornwall, het is echt fantastisch. Het is echt een heel mooi landschap. Heel heuvelachtig. Dus wel zwaar werk, maar ontzettend mooi. En dan kom je uiteindelijk uit bij de cliffs, bij de Northern Cliffs. Super mooi. Je ziet nog een klein bordje waarvoor je gewaarschuwd wordt dat ze heel steil zijn, dat je heel erg naar beneden kan vallen. Nou, als je dit ziet, dan zie je ook wel dat het kan gebeuren. Het is echt heel, heel indrukwekkend. Ik was er echt aangenaam verrast door. Ik vond het echt super mooi. En ik had hier ook lekker weer, dus dat was ook heel fijn. Nou, hier ligt mijn fiets klaar om weer verder te gaan. Het Cornwallse landschap, het is echt heel mooi. Hier zie je hoe diep het is. Echt serieus diep. En toch aan die kust heb je ook allemaal van die dorpjes. En ja, dan moet je, die dorpjes, dat is altijd wel... die liggen altijd veelal op zeeniveau. En die cliffs die zijn hoog. Dat betekent afdalen en daarna weer stijgen. Maar ja, in zo'n dorpje is toch wel de moeite waard. Hè? Die zie je in één keer weer een hele rij van die oude motoren staan. Dus wat dat betreft was wel... ik werd deze dag wel verwend, moet ik zeggen. En hier zie je heel goed dat dat dorp op zeeniveau ligt en dat je daarna weer moet gaan klimmen. Want ik kwam dus van de linkerklif en ik moet nou naar de rechterklif omhoog. In de klim kwam ik deze mensen tegen, die kwamen uit Canada. Ze waren nog een beetje zoekende waar ze naartoe gingen. Ze wouden een stuk van de tocht rijden van Land's End. En daarna wouden ze weer afbuigen, wouden ze naar Frankrijk gaan, naar de stranden van Normandië. En ja, leuk gesprek gehad en weer verder gegaan. Camping kunnen vinden en ja, als je op de camping bent moet je ook aan het werk. Dus even lekker wassen, het was goed weer, dus het kon goed drogen. En het was prima. Volgende ochtend toen ik wegging, toen regende het helaas wel, dus nat inpakken, dat is altijd wat minder. En de route ging over de oude A30, een oude snelweg. En er staat hier een bordje met waar wat over uitgelegd wordt dat het vroeger een levensgevaarlijke weg was met heel veel ongelukken. En nou, ze hebben dat eigenlijk net wat je ook in Spanje heel veel ziet, ze laten de oude weg gewoon liggen en ze leggen een nieuwe weg ernaast. En die oude weg die wordt dan gebruikt voor fietstoerisme en zo. Nou, hier zie je al hoe slecht weer het is. En ja, hier in het bos ook, was allemaal nat, water, ellende. Maar ja, dat hoort erbij. En als je dan onderweg een cafeetje tegenkomt, een restaurantje tegenkomt waar je wat kan drinken, een warme kop koffie kan kopen, is dat wel heel erg lekker. Ik vond dat logo van dat cafeetje wel heel gaaf, met zijn slak op die fiets. Ik vond het wel heel, heel mooi. Ik kwam hier overigens ook nog 2 Nederlandse vrouwen tegen. Dat was ook wel heel bijzonder. Een leuk gesprek mee gehad. Weer verder door een soort van die parkachtig is dat. Hè. Dan heb je heel veel schapen, lopen er gewoon los. Paarden lopen er los, die steken gewoon over. En ja, het was fietsen door de regen, dus mijn regenpak dat kwam weer flink van pas.
Ja, dit kom je in Engeland best wel veel tegen, dat je gewoon een waterdoorgang hebt met dan aan de rechterkant. Dan noemen ze dat een weak bridge, dus een beetje zwakke brug. Dus ja, ik heb toch maar de brug gepakt, want ik had al voldoende water over me heen in plaats van een keer van onder ook nog een keer. Dat vond ik een beetje te veel van het goede. Hier fiets ik over een oud vliegveld. Daar was ik op de heenreis ook overheen gekomen. En ja, het was door de regen. Het was wel triest, wil ik niet zeggen. Ja, het is echt heel Engels. Hè? Dus je weet als je in Engeland, als je in Groot-Brittannië gaat fietsen, dat je veel regen hebt. Tussen de middag in dit, ja, wat is het? Een soort inn hebben ze dat, hè? Zo noemen ze dat. Gaan lunchen. En dat was niet de enige fietser, waren er meer. En daar hing deze geweldige spreuk. When it rains, look for the rainbows. When it's dark, look for the stars. Geweldige spreuk, dus dan geef je weer moed. Ik heb daar gegeten. Dit is een jacked potato. Dus daar linksboven dat is een aardappel met bonen en kaas en van allerlei dingen. Super lekker, super voedzaam. Ik fiets daar perfect op, moet ik zeggen. En vanwege al die regen toch maar een B&B genomen. Dus een soort appartementje. Hier aan de linkerkant was een boerderij was dat. En daar had het voordeel dat mijn fiets kon ik binnen staan en mijn tent kon ik drogen. Dus dat was wel heel fijn, moet ik zeggen. Het valt allemaal niet op tussen alle rommel en alle werktuigen die er staan. En ja. En dat het soms rommelig is, dat kun je op deze foto ook zien. Dit is ooit een garage geweest en het zal ongetwijfeld vroeger heel netjes geweest zijn, maar het is nu gewoon één grote bende. Nou, weer verder van die ontzettende mooie doorkijkjes, want ja, verder is je fiets ook wel veel tussen de heggen. Dat is wel, ja, maar het is wel heel Engels, wel heel mooi. Kom je in een winkel, ga je iets kopen, ja, het is wel heel schattig dit, hè. Soms ook onverhard en over de stenen. Het bleef ook weer ook veel regen die dag. En s'avonds en 's nachts was de verwachting ook heel slecht. Dus ik had een hotel hier, dit Bridge Hotel genomen. Ik had er een van de kamers bovenin, dat was een heel mooi plekje. En 's s'avonds door het stadje gelopen, de kerk. Gegeten in een echte Engelse fish and chip restaurant. Ik denk, dat moet je ook meemaken. Nog even mijn wielrenbroek gerepareerd met een paar veiligheidsspelden, want daarna de lieten los. Ja. En s'avonds diende de regen zich al aan in grote getalen. En dat er veel water was gevallen, kun je wel zien dat de rivier, want het stroomt daar als een gek. Dus dat was echt, ja. Ik heb tijdens mijn tocht, als het echt veel regende, heb ik gewoon best wel vaak een hotel of een bed and breakfast genomen. Ik denk van ja, ik kan altijd wel heel erg puristisch gaan kamperen. Dat had ik mij in principe in het begin wel voorgenomen, maar ik denk van ja, het is, er zijn grenzen. En het moet ook gewoon leuk blijven. En als je gewoon ook een goede nachtrust hebt, dan gaat de volgende dag veel beter. Ook al is die dan het weer slecht, dan kun je er toch veel beter tegenaan. En ja, als je zulke landschappen hebt, zo afwisselend, ja, dat is toch wel heel mooi. Hè? En dan gaat ook weer het zonnetje weer schijnen. En dan fiets je langs een kanaal. Nou, hoe comfortabel is dat? En dan kom je in één keer nog weer een oude rover tegen. Hè, met zo'n rover, met zo'n reservewiel achterop. Ja, hoe gaaf is het? Er zijn er niet zoveel meer, want ja, de meeste zijn natuurlijk aan de roest ten prooi gevallen. Een oude bulldozer die een grondverzetbedrijf voor zijn bedrijf neergezet had. Een oud richtingaanwijzer. Hè. Het is er 138 mijl naar Londen. Dus ik was op zoek naar een camping en ik was op een camping daar was ik op de heenwijs ook geweest en er stond al op het internet dat het erg druk was, met name in het weekend, en dit was in het weekend. Dus ik denk van ja, ik bel toch maar eens even met die man. Ik zeg, heb je nog een plekje voor me? Nou, hij zegt, de camping is vol. Hij zegt, het hele terrein is verhuurd. Hij zegt, maar kom maar. Hij zegt, ik heb een secret place for you. En dat was gewoon in zijn tuin. Dus ik stond gewoon in zijn tuin en perfect. En dan heb je s'avonds dit uitzicht en dan kijk je zo over het water heen, zo richting Wales. Wales, waar ik naartoe zou gaan nu. Super mooi.
De volgende ochtend, je rijdt langs in. En hoe Brits, 2 ruiters die lekker het bos ingaan. Super gaaf. Ontzettend mooi. Het is, ja. Kijk maar naar een begraafplaats. Het is, en op zondag, ja. Als je de benzinepomp hebt en je wil niet hebben dat er getankt wordt, dan doe je gewoon de slagboom ervoor en die doe je gewoon dicht. Ja, het is allemaal gedateerd, maar het ziet er wel heel lieflijk en heel gaaf uit. Dit zie je in Engeland ook heel veel. Ik had dat eigenlijk ja, in Afrika ook gezien, die handwasjes. Dan zet je gewoon je auto neer en mensen gaan gewoon met een emmertje sop en een spons gaan ze je auto wassen. Dit is in de buurt van Bristol, want het is Airport Car Wash. Het is in de buurt van het vliegveld van Bristol. En in Bristol had ik afgesproken met Jim. Jim, die heb ik in 2023 ontmoet in Spanje. En wij hebben toen met het rijden van mijn European Divide Tour. We hebben toen 4 dagen samen opgereden en we hebben altijd een beetje contact gehouden online. En Jim die ging nu fietsen in Ierland en die vond het ook heel erg leuk om dat we elkaar weer ontmoeten. En zodoende hebben we afgesproken en Jim had dus een plekje opgezocht in Bristol bij een kinderboerderij. Daar hadden we afgesproken. Lekker rustig, heel mooi plekje. En daar was prima, dat was heel goed. Uiteindelijk naar die kinderboerderij zijn we Bristol ingegaan en gingen we naar, moest eerst nog even langs de outdoor, want hij moest nog wat basic spullen kopen voor gas en al dingen. Ik heb nog even wat muggenspray gekocht, want ja, ik ben altijd muggenspray moet je lokaal kopen. Moet je niet van huis meenemen. Ten eerste is het dan vaak te oud en B, ja, wat ze lokaal kopen dat werkt, want dat is veel sterker vaak. Dat heb ik in Zweden 2 jaar geleden heel erg ervaren en nu hier in Utrecht. We stonden bij die outdoor winkel voor de deur en die man die wenkte meteen. Hij zei, kom maar binnen. Hij zei, het is veel te gevaarlijk om je fiets hier buiten te laten staan. Nou, en we zouden in Bristol overnachten. Ik denk van, zo, dat gaat nog wat worden. Nou, dat is allemaal goed gekomen en uiteindelijk, want we sliepen niet in dit mooie hotel. Maar we hadden een Airbnb, Jim had dat geregeld. En we moesten nog eerst even wachten. We hebben eerst nog even een uurtje of 1,5 in een park gezeten voor de kathedraal. Superleuk, super mooi om dat te zien hoe de mensen daar in het park zich vermaken. Dat doen ze in Engeland toch heel veel. Ze leven heel veel in die parken. En hier zijn we ons laten maken om naar het Airbnb te gaan. En het is in deze straat. En we hadden hier ergens helemaal bovenin hadden we een Airbnb. We konden de fietsen beneden in de gang zetten. Die stond 100% veilig. En het was een Airbnb met alles erop en eraan. Inclusief een wasmachine. En hoe blij was ik met die wasmachine dat ik nou eindelijk weer eens een keer mijn kleren goed kon wassen. Dat was echt super fijn. En ja, een stofzuiger en wat voor eentje. De mooiste die er is. 'S Avonds Bristol ingegaan. In een café-restaurant beland. Lekker gegeten. Heerlijk. Biertje erbij. Perfecte avond gehad. Super gezellig. Formule 1 was ook nog. Dus hoeveel schermen wil je kijken? Hartstikke mooi. En dan loop je terug naar je Airbnb. En dan loop je langs die kathedraal waar je tegenaan zat te kijken. En dan zie je in één keer allemaal van die pubtentjes staan. Dan zie je gewoon dat de zwervers gewoon tegen die kathedraal overnachten. Ja, eigenlijk wel heel triest eigenlijk. Maar ja, bij die grote steden heb je het overal. Ja, en hier is in beeld gebracht van welke steden Bristol een partnerstad is. Ja, heel mooi in beeld gebracht. Super gaaf. Maar ja, de volgende dag moesten we weer verder. Inpakken en verder gaan. En we mochten meteen deze steile bult aan de linkerkant op. Jim met zijn fiets, met zijn karretje erachter, zijn trailer. Een heel bijzondere verschijning. Het zijn eigenlijk, als je hem ziet rijden, dan zijn het gewoon 3 grote mountainbikewielen. Dat trailerwiel dat is zodanig dat hij dat ook in zijn fiets kan zetten als er wat is. Dus dat is wel heel slim gemaakt allemaal. Sowieso had hij altijd heel veel hele slimme dingen had hij allemaal. Dus ja. Ja, en dan rij je de stad uit en dan zie je zo'n auto staan zonder wielen. Ja, hoe dan? Hoe wil je hiermee rijden? Ja. Ja, de steden in Engeland, het is net als in Nederland, daar kom ik allerlei rare dingen tegen.
boodschapjes doen bij de Co-op. De Co-op was toch een beetje wel mijn favoriete winkel in Engeland en in het Verenigd Koninkrijk. Ik vond het heel fijn, moet ik zeggen. Niet te groot. Hadden best een mooi assortiment. En, ja. En hier naderen we de Severn Bridge. De brug tussen Engeland en Wales. En hier gaan we hem over. Deze beelden zijn gemaakt door Jim met zijn GoPro vanaf zijn fiets. En, dus je ziet een prima fietspad naast die weg. Het is wel druk met al dat verkeer, dat geraas, maar dat hoort erbij. En midden op de brug, daar is de grens tussen Engeland en Wales. We zijn de brug overgereden en we stonden aan het uiteinde van de brug wat te praten van hoe verder en zo. En er kwam in één keer een andere jongen aanrijden. En dat bleek dus David te zijn uit Frankrijk. En hij doet ook Land's End, Yonnock Road, maar dan hij rijdt wel de GB Divide. Dus de echte onverharde route. Dat zijn meer kilometers en veel meer hoogtemeters. En dat is wel heel leuk, want in het verloop van mijn tocht kom ik David nog een paar keer tegen. Dat was wel heel erg leuk, was dat. Hadden Jim en ik elkaar ontmoet bij een kinderboerderij. Nadat we Wales in waren gekomen, hadden we zin in koffie. En toen kwamen we bij een soort bejaardensoos terecht. En hebben we hier geluncht. Dat was ook wel heel erg grappig. En zeker het contrast tussen een kinderboerderij en een bejaardensoos. Dus we hebben alles meegemaakt. Dit past een beetje beter bij onze leeftijd, hè? En ja, als je dan gaat fietsen, dan heb je zulke uitzichten. Ja, hoe ontzettend mooi is dit. Dit is echt fantastisch. En ja, en dan fiets je langs zo'n kanaal. Hoe gaaf is het? Die kanaalpaden, het is echt heel mooi. We hadden een camping uitgezocht en die lag wat hoger. En ja, dat had ik niet helemaal goed ingeschat. Maar ja, dat hoort er ook bij. Kijk, en die camping, ja, de weg ernaartoe, die was niet steil, die was heel erg steil. Nou, ik heb hieronder gezet, you have to work hard for a nice view. Nou, je zult straks zien wat ik daarmee bedoel, want het was meer dan de moeite waard. Het geratel is overigens het geratel van de naaf van de fiets van Jim. Niks bijzonders. Kijk, en uiteindelijk dan kom je boven aan en dan wordt dat beloond met een... hebben we nog van de camping-eigenaar komen we nog een pakje met blikjes bier kopen. Ja, en dan is dit ons campingspotje. Hoe ontzettend gaaf uitzicht. En ja, dan moet je 's avonds koken. En de volgende ochtend komt de zon op. Ik was al vroeg wakker gelukkig. En dan heb je zulke beelden. Ja, hoe ontzettend mooi is dit. Ik heb in mijn stoel hier gewoon een half uur, 3 kwartier gewoon naar de zonsopgang zitten kijken. Zo ontzettend mooi. Prachtig. Nou, hier is Jim weer aan het inpakken. Dan gaan we weer verder. Boodschapjes doen. En weer onze route vervolgen. Dit kom je dus heel veel tegen, hè? Dat je die hagen hebt en dat je aan weerskanten eigenlijk heel weinig zicht naar de zijkant hebt, maar naar voren juist heel mooi. Dus, nou, dit is, ja. En we wouden de Chapel Pass over. Toen kwamen we dit bord tegen. Dan moesten dus via een omleiding. Daar hadden we niet zoveel zin in, want we wouden eigenlijk toch wel heel graag die Chapel Pass over. En we hebben de gok genomen en we denken van we zien wel. Er kwamen wat mensen langs ons rijden, Nederlanders, die ik aangehouden, gevraagd van, weten jullie weer meer informatie of zo? Die kwamen die weer terug en die zeiden van ja, het is echt afgesloten. Maar ja, het is wel, ik zeg meestal met grote bouwhek afgesloten. Nee, met alleen van die wat kleinere borden. Dus zoals dit. Ik denk van weet je wat, we gokken er gewoon op. We doen het gewoon. Hier ga ik er langs heen en hier gaat Jim er langs heen. Kijk, auto's konden er echt niet langs. En uiteindelijk, ze waren er aan het werk. En als je met die bouwvakkers even een praatje maakt, even een geintje maakt, en dan komt het best goed. Ze waren er bezig met het aanleggen van een kabel voor internet. En dat doen ze gewoon midden in de weg. Ze vrezen gewoon midden in de weg, vrezen ze een sleuf.
Dan gooien ze een mantelbuis in en dan trekken ze gewoon een kabel doorheen. En dan doen ze nieuw asfalt eroverheen. Dit is wat verderop in de beklimming naar de Chapel Pass. Ontzettend mooie route. En je ziet hier gewoon de paarden en de schapen. Het loopt gewoon allemaal over de weg. Het is ontzettend mooi. Het was heel pittig. Het was echt heel veel klimmen. En je ziet hier dat het echt serieus klimmen was. Dus in het allerkleinste verzet en dan naar boven toe. En als het moest, ja, dan moest je gewoon een stukje lopen. Dat is gewoon niet anders. Heel erg de moeite waard. Hier zijn we boven. En in deze beelden zie je die Jim gemaakt heeft hoe ontzettend gaaf het bovenop is. Het is ontzettend mooi. Really good. Ja, je kunt hier zo ver afkijken. We hadden ontzettend veel geluk met het weer. Het was ontzettend mooi weer, helder weer. Heel gaaf. Wow. Beetje winderig kun je zien aan de mouw van Jim. Dat is ja. Daarna bij zo'n beklimming hoort daarna ook een mooie afdaling. En daarna weer op de grote weg weer verder. Dat hadden we soms ook, dat niet altijd even kleine weggetjes waren. Maar ja, ik moet zeggen, mensen rijden wel heel respectvol langs je heen. En als je daarna wel weer over die kleine weggetjes gaat, ja, dan is het toch met elkaar een beetje dealen. En dan, je ziet hier zo, dat bestelbusje, dat rijdt keurig achteruit naar een passing place. En dan kunnen wij weer voorbij. Dat is, dit gebeurt heel vaak. Mensen zijn heel respectvol naar je en dat gaat echt heel goed. Nou, dit was dan de camping waar we s'avonds sliepen met dit uitzicht. Wat wil je nog meer, hè? Dat was toch super mooi was dat. En op de aanrader van de camping-eigenaar zijn we naar een lokale pub gegaan. Hebben daar een lekker biertje gedronken en lekker gegeten. Het was een superleuke avond. Echt heel gezellig. Ja, en dan leer je toch wel echt het lokale leven kennen. En dat is eigenlijk ook een beetje wat een beetje het doel van deze reis was. Nou, de volgende ochtend weer verder. Even mijn handvaten schoonmaken met Jim's high pressure cleaner. Hij had dus een oude bidon waar hij een plantenspuit in gemaakt had. En daar had hij een tuutje op gemaakt dat je een hele krachtige straal kwam eruit. En dat is best handig eigenlijk. Zo had hij allemaal van die slimmigheidjes had hij allemaal. Ook van deze dag was het weer stijl. Soms moest er gewoon gelopen worden. En soms was er weer een grote weg. En als je het vuil waarvan je afgooit, overigens dit bord zie je dan, eerst staat het in het Wales en eronder staat het in het Engels. 2500 pond penalty, hè? Dus niet mis. Onderweg even lekker lunchen. En tijdens het fietsen kun je gewoon lekker op de bar en je sokken drogen. Echt, het landschap is echt heel erg mooi. En uiteindelijk kwam een camping uit met heel veel hoogteverschil, kon je heel mooi ver kijken. Dit was de laatste camping die we met z'n tweeën deden. De volgende ochtend zou ik alleen verder gaan. En je ziet hier beneden, naar het midden, daar staan wij met z'n tweetjes. Jim met zijn groene tent en ik met mijn grijze tent. En Jim hij heeft zijn mandoline heeft hij meegenomen op zijn reis. En hij noemt ook mandoline on tour, zo noemt hij zijn reis ook. En af en toe speelde hij ook nog even wat. Hoe gaaf kan het wezen en hoe leuk kan het zijn. De volgende ochtend bij tijds ingepakt en weer verder. Jim is daar nog een tijdje blijven staan. Hij voelde zich niet helemaal zo fit. En hij is later heeft hij een klein stukje gereden en is hij weer richting Ierland gegaan en ik richting Schotland, richting het noorden. De camping die lag bij een boerderij en
ik was vroeg en ze waren nog druk bezig met alle schapen te verplaatsen. Een enorm spektakel, dus ja, ik zat midden tussen de schapen. Ik was vroeg, dus allemaal nog de ochtenddauw. Toen ik vertrok was het nog heel mooi. Laat in de loop van de dag werd het wat minder. Dit kwam ik ook tegen, dat had ik eigenlijk al wat meer gezien al, maar niet zo heel vaak. Dat is een soort vuilnisauto met allemaal verschillende vakjes. Eentje voor plastic, voor papier, voor algemeen afval. Dus die vuilnismensen, die sorteren het vuilnis gewoon bij het in de auto gooien het vuilnis gewoon, wanneer ze het vuilnis in de auto gooien, dan sorteren ze het. Niet zoals dat wij het allemaal gesorteerd aan moeten leveren. Nee, maar dat doen zij. Best wel praktisch eigenlijk. Nou, zoals altijd, veel fietstochten in Engeland gaan langs kanalen. En dat is ja, best wel prettig, want dat is vlak. En dan heb je wat van die stuwen erin, van die watervalletjes erin zitten. Kleine paadjes. Ja, leuke, ja, die zijn toch wel heel pittoresk. Maar dit is weer met zo'n sluis. Met ja, die zwaan komt naar me toe gezwommen. Die is helemaal vertrouwd bij mensen. En, nou, dit is natuurlijk een leuke. Ja, dit is zo'n. Ja, hier zit zo'n brug overheen. En dit is wel een beetje, ja, gewoon een foto. Je ziet hier de spiegeling van die brug in het water. En dat is, vandaar lijkt het alsof het rond is, maar dat is het natuurlijk niet. Het is half rond. Hier een andere zwaan. Die heerlijk op zijn gemakje in het water aan het zwemmen is. In het dorpje bij de Costa een kopje koffie gekocht. En je ziet, de mensen zijn creatief geweest. Ze hebben de lokale brievenbus hebben ze versierd met allerlei haakwerk. Met allerlei poppetjes erop. En, ja. En hier rijd ik alweer Wales uit. Deze rivier, dat is de grens tussen Wales en Engeland. Kopje koffie kopen. Hier was ik nog precies 1000 kilometer van John O'Groats verwijderd. Dus nou, ik ga even een stukje te fietsen. Een kostschool met een privé kostschool. Die kom je in Engeland ook super strak voor elkaar. Met prachtige sportvelden, golfbaan, alles er rondomheen. Ja, ontzettend mooi. En ja, ik weet niet meer, ik heb het toen opgezocht, maar het is daar, ja, volgens mij is iemand dat iets van 40.000 pond per jaar per leerling is. Dus dat kost wel een patiënt om daar op school te zitten. De camping, een beetje armoedige camping langs een drukke weg. Ja, wat dan wel heel gaaf is, dit is dan het fire alarm. Oftewel een oud stuk ijzer met een ding er tegenaan waar je dan wat lawaai mee kan maken. En dan het fire assembly point, oftewel het verzamelpunt. Ja, apart. Dat zag je trouwens, het zal wel denk ik regelgeving zijn en zo. Maar dat zag je best heel vaak van die fire alarms met stukken ijzer en een soort triangel of zo. Ja. Boodschappen doen is natuurlijk altijd best heel lastig als je aan het fietsen bent. Maar je moet je fiets alleen laten als je de winkel in gaat. Nou, dit is een heel mooi voorbeeld hoe je dat doet. Want als je daar heb je een camera hangen die de entree van de winkel filmt. En als je nou je fiets precies in dat camerabeeld neerzet, dan heb je gewoon een privécamera bewaking van je fiets. Werkt perfect. Nou, verder had ik ook nog een slot bij me. Ik heb ook nog fietsalarm op mijn fiets zitten. Dus als je je fiets beweegt, gaat het alarm af. Heel hard lawaai. Ja, je hoopt toch dat de mensen dat afschrikt. Nou, weer onderweg. En ja, ik stond hier. Dit is wel een mooi verhaal. Ik stond hier. Ja, dit is een oprit naar een heel mooi duur landgoed. En ik stond hier ja, wat een beetje te kijken. Ik wou een foto maken. Ik wou eigenlijk een beetje naar het hek toe. En ik stond een beetje te treuzelen. En in één keer hoor ik allemaal gebel. En hey Henry. En ja hoor. Daar kwam David aangereden. Daar kwamen we elkaar weer tegen. Een week later ongeveer. En nou, dat was super gaaf. En we stonden met elkaar te praten. En in één keer ging dat hek open. Dit hek ging open. En er kwam zo'n hele grote zwarte SUV kwam er naar buiten rijden. En dan kwam er zo'n bewaker aan. Volledig in kogelweer aan de kleding. En ik denk van, wat is hier aan de hand? Ja, we moesten weg, want dit was toch privé terrein. En het was van een of andere Duke was het eigendom. En ja, we werden eigenlijk niet geacht dat we hier op die oprit stonden. Ze waren eigenlijk een beetje bang dat we hier gingen kamperen. Ik zei, nou,
Een beetje praten, een beetje smoezelen en uiteindelijk was er niks aan de hand. En hebben we ook nog weer een leuk gesprek met die bewaker gehad en konden we toch gewoon weer verder. Het was overigens best lekker weer toen. Het was lekker weer. Zelfs de koeien hadden het warm. Die gingen in het water staan. Even een kop koffie kopen bij de Tesco. Tesco Express. Ook prima winkels. En, ik had al over die handwasjes. Die andere was een hele basic. En dit is wat luxere. Ze hebben een oud tankstation. Dat is dan omgetoverd tot een handwas. Er wordt echt veel gebruik van gemaakt. Nou, je ziet de prijslijst. Die is zeer uitgebreid. Je kunt van alles kiezen. Echt goedkoper is het ook niet, maar ja, en zo ziet dat dan eruit. Dus, en ze hebben dan de geweldige naam verzonnen van Houghton Car Spa. Helemaal geweldig. Dit is een voorstad van Liverpool. Ik ben Liverpool ingegaan en Liverpool die wordt natuurlijk, die ligt aan de rivier de Mersey, van de Mersey Beat. Ja, en die moet je over of onderdoor. Want er is eigenlijk geen brug, je moet onderdoor. En ik zag dit, het is een beetje zo'n entree wat je ook veel ziet bij de peage in Frankrijk. Ik ging er naartoe en ik denk van nou, dan moet ik maar mijn fiets door die tunnel heen. Nou, ik stond bij zo'n hokje en in één keer van alle kanten kwamen mensen naar me toe gevlogen. Met de mededeling dat dat niet de bedoeling was dat ik die tunnel in ging. En later sprak ik iemand die zei van dat is maar goed dat je het niet gedaan hebt. Want hij gaat steil naar beneden, hij gaat heel steil naar boven en het is ontzettend druk. Dus ja, maar weer terug aan het zoeken gegaan. Kom je hier zo'n Engelse wijk. En uiteindelijk heb ik de metro gevonden en ben ik de metro onder de Mersey doorgegaan. En aan de andere kant uitgekomen en in Liverpool zelf. Ik ben een heel klein beetje in Liverpool in geweest. Ik heb niet echt de stad bezocht. Dat is steden, dat is voor mij altijd een beetje een dingetje. Aan de ene kant vind ik het heel erg leuk. Aan de andere kant vind ik het altijd een beetje, met de fiets is het altijd een heel gedoe altijd. En ik had in Liverpool eigenlijk wel een heel duidelijk doel. Ik wou naar het stadion van de voetbalclub Liverpool. Dus hier heb je dus, en dat ligt buiten de stad. Dus hier heb je een mooi overzicht over de stad. En hier is het Anfield Road. Het ligt een beetje in een woonwijk ligt het. Het is best bijzonder. Het is best druk. Je ziet hier een grote poster van Virgil van Dijk boven de entree. Deed me wel weer herinneren aan me toch door Zweden. Toen helemaal in het noorden van Zweden fietste. Iemand mij wenkte. Een lokale Zweed die wou een praatje mee maken. En die man die was helemaal gek van Virgil van Dijk en Liverpool. Zo zie je dat je al die reizen toch weer met elkaar combineert. En dat je iedere keer weer aan elkaar herinnerd wordt. Nou, hoe gaaf is dat? Je ziet het ligt hier gewoon echt midden in de wijk. En aan de achterkant heb je dan het beroemde hek met You'll Never Walk Alone. En dat veel impact heeft. Dan zie je ook dat mensen hangen daar sjaaltjes op met foto's erbij. Dat mensen gewoon een laatste wens is dat ze daar een keer naartoe gaan. Hè. Dat is best bijzonder allemaal. Nou, ja. De Brexit. Maar ja, ze zijn al vergeten dit bord weg te halen. Verder zie je heel weinig meer van de EU hoor. Het is echt allemaal wel verdwenen. Maar hier zat er nog eentje. En dat was met Europees geld was er dus allerlei fietspaden aangelegd en zo. En voor mij best prettig om erheen te fietsen. En ik fietste weer langs de kust. Het water stond heel laag. Dus ja, dan ligt er heel veel droog. En op het strand bij deze ijskokar lekker een ijsje gekocht. Maar ja, het was zo warm. Het ijs smolt voordat ik de foto kon maken. En hier zie je allerlei tractoren waarmee ze dat strand op gaan, die zee in gaan om te gaan vissen. In deel 1 had ik het al eens over die poortjes. En hier had je toch een paar van die poortjes die toch wel nog in bedrijf waren. Dus dat was wel minder. Maar ja, uiteindelijk, ik ben er toch weer doorheen kunnen komen en weer verder kunnen gaan. Dus op deze strand heb ik niet doorheen gegaan. Ik ben omgereden. Deze kon ik heel makkelijk passeren. Want uiteindelijk, dit ding is echt smal. Echt heel vervelend. Nou, weer naar de camping. Ik had het net al over dat fire alarm. Je hebt een certified camping van de camping en caravan club. Hè. En dan heb je hier weer dat fire. Een paar van die emmers staan met een beetje zand en zo. Ik moet altijd een beetje om glimlachen.
Nou, deze nacht op deze camping die zou me nog lang bijblijven. Want ja, niet voor mijzelf, maar nou, het was een beetje... ik kwam daar die camping op en het leek al een beetje een beetje een menging tussen een trailerpark en een camping. En een trailerpark, dat is waar dus mensen continu wonen in van die grote caravans. Maar uiteindelijk, ja, van die mensen had ik helemaal geen last. Maar er waren een paar buren erbij gekomen met een auto met een daktent. En ja, die kregen ruzie. En uiteindelijk kregen die zo dikke vette ruzie dat die mevrouw reed met de auto weg met de daktent nog open. Het was echt, ja, het was wel kostelijk om te zien, maar eigenlijk wel heel triest. En dit was 's ochtends om 4:30, 5 of zo. De hele camping kon van meegenieten. Ja, hoe triest kan het zijn. Nou, de samenvatting van wat ik in deel 2 heb gedaan. Ik ben 10 dagen aan het fietsen geweest. Ik heb 800 kilometer gereden, 750 hoogtemeters. Ik heb 2 regendagen gehad, dus het viel wel mee, 20%. En geen pech. Ik had de route zoveel mogelijk met Komoot gepland. En totaal ben ik nu 16 dagen onderweg. Met 1900 kilometer gereden, 1750 hoogtemeters. En 8 regendagen en 1 lekker banddag gehad. Hè. Dit was deel 2 van mijn 4-delige serie over mijn Tour of Britain. Deel 2 ging over mijn tocht van Land's End naar John O'Groats, het zuidelijke gedeelte. In deel 3 zal ik het noordelijke gedeelte bespreken. Heb je deel 1 nog niet gekeken? Nou, zou ik zeggen, kijk dat nog even terug. Abonneer op mijn kanaal, dan krijg je vanzelf een mededeling wanneer deel 3 online staat. Geef me een duimpje, dat helpt me in het algoritme van YouTube. En volg me. En de spreuk van dit deel is: You work hard for a nice view. Bedankt voor het kijken.